Meer dan 1000 mensen hebben zich ingeschreven voor de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Ze starten op de Grote Markt in Hulst en finishen op de Markt in Terneuzen. Een afstand van 42 kilometer en 195 meter, want zo hoort dat bij een marathon. De meeste deelnemers gaan die afstand overigens zelf afleggen en sommigen doen dat in estafette. De Marathon Zeeuws-Vlaanderen, een paar jaar geleden begonnen als een Zeeuws-Vlaams onderrondje, inmiddels uitgegroeid tot een sportevenement met landelijke uitstraling. Het wordt estafette met deze mensen hier aan. Kom er eens even bij. Hebben jullie een beetje voorbereid? Oké. Ja, natuurlijk wel. We zijn in september begonnen. Ik zelf dan toch, dus zou moeten kunnen. Moet het lukken, hè? Binnen 5 uur? Ja, dat is streven, ja. Beetje getraind van tevoren? Ja, op zich wel. Ik heb wel wat kilometers gemaakt. Had misschien iets meer kunnen wezen, maar het is ook even kijken hoe we ervoor staan voor de kustmarathon alvast. Dus, We zijn er weer helemaal klaar voor dit jaar, ja. Dit jaar, want u heeft vaker meegedaan? Vorig jaar ook aflossing en vorige week naar Rotterdam, dus dit is even uitlopen. Ja, nee, het is perfect weer om te rennen. Hallo, sorry, I don't speak Flemish. Is het voor het eerst dat u mee gaat doen? Nee, het is de 6e keer dat ik meedoe. U bent er bij alle edities bij geweest? Ik sta in het voloudersklassement. Qua tijd hoop ik onder de 5 uur. En dat is een ruime tijd, dus dat moet lukken, ja. Ja, dan moet je ook binnen zijn. Hè? Na 5,5 uur, dus ik een half uur speling. Dan ben ik niet helemaal de laatste. Wij wouden een mooie marathon, een mooie natuurmarathon organiseren tussen Hulst en Terneuzen. En toen hebben we geprobeerd het mooiste parcours te verzinnen wat mogelijk was met een afstand van 42 kilometer. En daar is dit uit ontstaan. Is het ook echt een beetje een tegenhanger van de kustmarathon? Nee, niet een tegenhanger. Ik denk dat we alle twee een beetje dezelfde ambitie hebben. Een mooie marathon door een mooie Zeeuwse landschap. erg benieuwd. Goeie verhalen over gehoord. Een heel mooi evenement. Ik vind de leukste van allemaal eigenlijk. Ik denk dat we een beetje meeliften op de hardloophype. Hardlopen is immens populair op dit moment. En ik denk dat er op heel veel lijstjes bij mensen toch staat van... ik wil nog eens een keer in mijn leven een marathon lopen. Ik loop het eerste stuk. En ik moet zeggen, ik ben heel rustig geweest. Maar nu begin ik toch wel een beetje, te kriebelen. Ja. Wat verwacht u ervan? Wat is de tijd? Wat heeft u in uw hoofd? Dat zullen we zien. Aankomen is het doel. Twee van de verkeersregelaars. Is het allemaal goed gegaan? Ja, hier wel heel goed. Ja. Alles voor elkaar? Alles voor elkaar. Jullie gaan alweer naar een andere post toe nu? Ja, we hebben een mooi postje. Het ziekenhuis in Terneuzen, de oversteek. Dus dat is daar nog een beetje drukker dan hier gelukkig. Water. Mannen, hoeveel liter water hebben jullie bij? We hebben 8 emmers vol. Dus 8 keer 10 liter. En dan nog eens 8 emmers voor de sportdrank. Dus we hebben genoeg water bij. Prima. Zeer goed. Zeer goed. Prima, lekker weertje. Ja, mooi tocht. Ja. Straks een goed trapje drinken. Komt in orde. Dag kijkers allemaal. Gaat met het hondje ook goed? Ja, natuurlijk. Dat zie je toch. Kijk, het staartje maar. Samen hebben we nog maar net tot volgend jaar. Tot volgend jaar, hè? Nou, water gaat harder dan sportdrank. Het schijnt op de een of andere manier prettiger te zijn. Toen ik hard liep zelf ook. Liever water. Dat kan je niet genoeg hebben, maar sportdrank valt heel zwaar op je maag bij sommigen. Maar het is niet aan te slepen momenteel.
zitten hier perfect in het zonnetje. Nee, wij zitten goed. Zij doen het werk en wij genieten ervan. Ja, dat doen we graag zo, hè? Wij wel. Is er nog iemand speciaal die u aanmoedigt vanmiddag? Ja, mijn zwager. Haar man. Die wordt morgen 50 en die wilde eigenlijk op zijn 50ste verjaardag. Maar ja, dat is morgen Pasen, dan is er geen marathon. Maar daarom loopt hij vandaag de marathon. Voor het eerst van zijn leven. Op zijn nog net 49ste. En als het goed is, komt hij er zo aan ook. We hebben net een vrouw gezien die een stukje voor hem was en die kwam net voorbij. Dus wie weet dat je hem direct nog wel meepikt. Wil je water? Water? Lekker, kom ik eraan. Lukt het allemaal een beetje? Eigenlijk helemaal niet. Maar ja, moet wel doorgaan, hè? Ja, hoe kan het nou? Je hebt zo goed getraind, heb ik net gehoord. Ja, ik heb een beetje last van mijn knie. Ik kan niks aan doen. Ja, maar ja, het is ook een stuk, hè? Ja, het duurt nog eventjes, hè? Nog een kilometertje of 13? Ja, iets meer dan 13, ja. Nou, succes nog alvast. Gefeliciteerd met je verjaardag. Dankjewel. Dat heel leuk worden. Uit Haarlem. Onze trekking uit Haarlem. Te snel gestart natuurlijk, zoals altijd. En hoe ouder je wordt, hoe meer je dat bekoopt in het tweede deel. Ik vond het best wel zwaar. Ik heb niet zoveel getraind dit jaar, dus ik merkte wel dat ik een beetje inhoud en snelheid tekort kwam. Maar het was heel stralend weer. Ik denk na een kilometer of 30 toch een beetje tempo moeten verlagen hoor. Zwaar. Hele zere bovenbenen, kuiten, alles tegen kramp aan. Ik heb nog nooit gehad, maar het doet zo zeer. Maar het is een hele mooie. Hoe is het gegaan? Goed, maar ik ben wel moe. Getraind van tevoren? Heel veel getraind. Met loopgroep Zeeland, moet ik even zeggen, hè? Maar het viel toch tegen? Nee, het viel niet tegen, maar het was wel zwaar. Ja, maar dat bedoel ik. Oké, nou, dan heb je gelijk. Wat een mooie route. Prachtig. Ik had het niet willen missen.